Hallo! Ik ben Joki. En ik ben Jet. En samen met Jet reis ik altijd de hele wereld rond. In onze luchtballon natuurlijk. Ja, en vandaag gaan wij allemaal bekende liedjes van ons zingen. Oh, ja, leuk! En wij hebben natuurlijk super veel bekende liedjes. Mm-hmm, heel veel. Ja, dus ik heb alvast 2 liedjes uitgekozen die we kunnen gaan zingen met z'n allen. Hé? Dat is toevallig. Wat? Ik heb ook al 2 liedjes uitgekozen. Hé? Ja. Echt waar? Nou Jet, dan hebben wij vast dezelfde liedjes uitgekozen. Dat denk ik ook, want wij vinden altijd dezelfde liedjes leuk. Ja, precies. Ja. Dus welke heb jij gekozen? Nee, jij mag eerst. Nee, jij mag eerst. Oké. Ik heb op de rug van een olifant en de dierendans. Oh, wauw. Had jij die ook? Nee, dat niet, maar ik vond ze zo leuk. Welke had jij dan? Oh, ik had spelen in de speeltuin en ijsjes eten. Oh, die zijn ook superleuk. Ja, misschien nog wel leuker dan die van jou, Jet. Nou, dat weet ik niet hoor, want die van mij zijn ook heel erg leuk. Ja, dat is ook wel waar. Over dieren en zo vind ik altijd gezellig. Maar weet je wat, Joki? Nou? Omdat ik jou zo lief vind, doen we die van jou wel. Nee, dan doen we die van jou, Jet. Nee, doen die van jou wel. Nee, we doen die van jou. Nee, die van jou. Oké, dan doen we die van mij. Het schiet niet op, Joki. Nee. Ik vraag het even aan de kinderen. Oh ja. Jongens en meisjes, wat zullen we doen? Willen jullie de liedjes van Joki of de liedjes van mij over dieren? Wat willen jullie horen? Dieren? Dieren hoor ik. En Joki? Joki! En jullie zitten al lekker ijsjes te eten, zie ik. Ja. Ik hoor een beetje alles door elkaar. Dieren! Ja, daar hoor ik weer dieren en daar hoor ik weer Joki. Joki. Oh. Ja, ze zijn ook een beetje verdeeld, denk ik. Ik heb een idee. En wat dan? Wat nou als we 1 liedje van jou doen? Eentje van mij. 1 liedje van mij. Hé, 1 liedje van allebei! Ja! Ja, dat is leuk! Ja, toch? Oh, en dan beginnen we met die van mij, want die vindt iedereen natuurlijk het leukste. Hé? Hoe weet je dat dan? Nou, dat kan je zien aan alle hoofden hier van iedereen. Oh. Ja, dat ziet eruit alsof ze er alles voor over hebben om als eerste mijn liedje te horen. Welke dan? Nou, ik dacht spelen in de speeltuin, want ja, zij zijn al naar Italië geweest om ijsjes te halen, zie je? Oh ja. Er zit al lekker ijsjes te eten. Ja. Oké, nou weet je wat? Jij krijgt van mij zo 3 opdrachten. Ja. En als die gelukt zijn, gaan wij allemaal mee naar de speeltuin. Oké, kom maar op. Oké? Ja. Oké, opdracht 1. Ja. Zoek iemand. Ja, gevonden. Joki. Ja. Ik was toch nog helemaal niet klaar. Oh. Zoek iemand. Ja. Met. Ja. Een regenboogrokje aan. Een regenboogrokje. Even kijken. Kunnen jullie Joki een beetje helpen? Oh ja, dat is wel. Als je iemand met een regenboogrokje ziet, mag je best even wijzen. Oh, je hebt het al gezien. Oh. Hé, hey, ja, goed gezien zeg! Ja! Nou, die is mooi! Wow! Super mooi! Met alle kleren van de regenboog. Oh, het is ook een heel mooi shirt, laat ze al zien. Wow. Mooi zeg! Zo leuk! Oh, wow! Goed gedaan, Joki, dat was opdracht 1. Dankjewel! Gaan we door naar opdracht 2. Ja, heel goed. Zoek iemand. Ja. Met. Ja. Met een roze strikje in haar haar. Oh, een of nou ja, haar. Roze strikje. Met een roze strikje. Nee, wel een coole pet. Even kijken. Oeh, en een mooi roze speldje heb jij in je haar, zie ik. Waar is geen strik? Die kant. Even kijken. Oh ja, heel goed gezien zeg. Ja. Wow. Hallo. Hoi. Jij ziet er mooi uit. Ik heb een heel mooi strikje op je hoofd. Weet je zelf nog niet, maar staat heel mooi. En lekkere kersen op de shirt. Ook nog eens. Ja. Wauw. Is dat jouw zusje? Ja? Word je er verlegen van? Ben jij dan mijn grote zus? Dan ben jij de grote zus. Ja. Leuk zeg. Oei. Oh, maar ook met een roze strikje in het haar, hè? Oh ja? Ja. Oh ja, wauw. Ja. Ook zo mooi. Oeh, krijg ik dan eens bonuspunten? Ja, dat mag. Vind ik goed. Gaan we naar de laatste opdracht, Joki. Okay. Opdracht nummer 6. Joki kan niet tellen. Kan jij het beter? Opdracht nummer
Goed zo, goed opgelet. Ja. Oké, Jokie. Ja. Zoek iemand. Ja. Met... Ja. Een rood manteltje. Een rood manteltje. Ja. Even kijken. Goed zoek hoor. Nee, wacht, dat is een mooi rood shirtje. Ja, nee, ook een rood shirt. Hey, wacht eens even. Hey, rood kapje. Hallo. Leuk dat je er bent, zeg. Dat zie je er mooi uit, hé. Wow. Gevonden. Heb je die zelf gemaakt? Dat rode manteltje. Heeft oma die gemaakt? Oh, wauw. Knap van oma, hoor. Supermooi. Hé, maar Jokie, ja, yes. Dat was opdracht 3. Ja, klopt. En na jouw opdrachten, dan zouden we... Oh, mijn liedje zingen. Gezellig. Knappen jullie ook maar lekker mee? Dan ben ik van de glijder. Oh, ik nog gaat op de schommel. Oh, nee. Of klimmen in zo'n touw. Of we gaan samen in de draaien. Oh, ja, lekker draaien. Wow. Kom, dan gaan we vliegen naar dat plein. Want daar is een speeltuin. Hoe zou het daar zijn? Zeg het. Jij ook niet? Ik heb een idee. Zullen we gaan spelen? Ja. Gaan jullie met ons mee? Klappen jullie allemaal lekker mee? Gezellig! Draaien, draaien, draaien in de draaimolen. Zitten op de schommel op en neer. Ze winnen af, vrij van de glijbanen. Klimmen in het touw. Maar pas op dat je niet valt, want dan is je knietje blauw. Auw! Jokie, wat doe je? Een beetje moe voor wat spelen. Nu al? Ja, ga even uitrusten. Nu is Jokie moe. Hij rust even uit, maar ik wil verder spelen. Kom op, Jokie, vooruit. Er is nog veel te doen en het wordt te laat. De draaimolen die draait al. Wow, kijk hoe hard die gaat. Oké, dan gaan we nog een keer draaien. Draaien, draaien, draaien in de draaimolen. Zitten op de schommel op en neer. Ze willen af, draaien van de glijbanen, klimmen in de touw. Pas op dat je niet valt, want dan is je knietje blauw. Draaien, draaien, draaien in de draaimolen. Zitten op de schommel, op en dingen op de ring af. Draaien van de glijbanen, klimmen in de touw. Pas op dat je niet valt, want dan is je knietje blauw. Draaien, draaien, draaien in de draaimolen. Zitten op de schommel, op en dingen op de ring af. Draaien van de glijbanen, klimmen in de touw. Pas op dat je niet valt, want dan is je knietje. Zo, hé. Wow. Die draaimolen ging echt sneller en sneller en sneller en wow. Jokie, ik ben er helemaal duizelig van. Ja, ik ook een beetje. Wacht, ik draai even de andere kant op, Jess. Oh ja, zo, dat is beter. Ja. Oh, wel leuk in de speeltuin. Ik vind de speeltuin altijd super gezellig. Hé, maar Jokie. Nou? We hadden afgesproken dat we ons de beurt een liedje zouden doen, toch? Oh ja, dat klopt. En de speeltuin was jouw liedje? Klopt. Dus nu is het tijd voor mijn liedje. Klopt niet. Hé? Nee. Wel? Nee, ik moest toch net 3 opdrachten doen voor we mijn liedje gingen zingen? Ja. Ja, dus dan krijg jij ook eerst 3 opdrachten van mij natuurlijk. Ja, leuk! Ja. Opdracht nummer... 1. Oh, er zijn precies 4 mensen wakker vandaag. Ja, precies. Hihi. Is er dat de rest inmiddels ook wakker is? Nog een keer proberen. Opdracht nummer... 1. Heel goed. Zoek 3 mensen in het publiek die net zo kunnen vliegen als jij. Met de vleugels op en neer. Oh kijk, daar zitten er ook 3. Kunnen jullie vliegen als... Wow. Applaus voor deze vogels. Oh, ik zag nog meer vogels. Kijk nou eens. Daar boven ook nog. Goed zeg, en daar ook. Oh, nou in dat geval kan ik de volgende opdracht wel iets moeilijker maken, denk ik. Oh. Opdracht nummer... Zo, is iedereen nou in slaap gevallen? Wow. Opdracht nummer... 2! Heel goed! Zoek 7 mensen in het publiek. Ja, die net zo kunnen kwispelen en blaffen als een hondje. Wow, wie kan er allemaal kwispelen en blaffen als een hondje? Zo. Laat maar zien hoor. Ja. Ja, hier zie ik een hondje en daar zie ik 2. Oh ja, heel leuk. Daarboven blaffen ze ook. Oh ja, daarboven ook. En daar zie ik een heel schattig hondje. Oh. Kan jij ook kwispelen? Allemaal puppies. Hallo? Hallo?
Kan jij ook kwispelen als een hondje? Zo met je billen zo. Kan je dat? Ja! Wauw! Applausje voor jezelf! Dat waren lieve berichtjes. Wat gedaan! Nou, oh, dat maar één. Ja, precies. En dat is opdracht nummer 3! Heel goed! Goed aangekondigd hè? Ja, hè? Ja, ik denk dan zijn ze wel een keertje wakker. Jokie. Kan jij ervoor zorgen dat iedereen in het publiek... Iedereen? Iedereen. Oh. Jou een oorverdovend groot applaus gaat geven. Wauw! Dank u, dank u! Deze was goed te doen, ze doen het helemaal vanzelf! Ja. Oh, nou. Ze waren niet aan het slapen, ze waren aan het wachten tot ze mochten applaudisseren. Oh, kijk, nou snap ik het. Nou, dat is wel fijn, want opdracht 3 is dus ook gelukt. Maar dan gaan we met z'n allen naar Zuid-Afrika! Leuk, op safari! Oh, misschien, Jokie, zien we dan wel aapjes. Maar je bent helemaal aapjes. Oh, ik hoor ze al! Hey, ga je met ons mee op reis? Want wij gaan naar de zon. We vliegen naar Zuid-Afrika in een rood-witte luchtballon. Zuid-Afrika, hier ver vandaan, een mooi en zonnige land. Daar eten de apen een banaan op de rug van een olifant. We zijn hier in Zuid-Afrika, bij de zebra rechtsaf. Hey, een nijlpaard komt omhoog. Jokie, kijk dan. Adjet. Een giraf. Wauw. Ga je met ons mee op reis, want wij gaan naar de zon. We vliegen naar Zuid-Afrika in een rood-witte luchtballon. Zuid-Afrika, hier ver vandaan, een mooi en zonnig land. Daar eten de apen een banaan op de rug van een olifant. En dan gaan we nu alle dieren nadoen. Oh leuk, doen jullie allemaal mee? We beginnen met olifanten, dus maak een mooie lange slurp van je armen en toeter zo hard als je kan. Wow, en kunnen jullie ook twee klauwen maken als een leeuw en heel hard brullen? Oh ja. Zo, en dan wil ik nu allemaal apen zien. Ga je met ons mee op reis, want wij gaan naar de zon. We vliegen naar Zuid-Afrika in een rood-witte luchtballon. Zuid-Afrika, hier ver vandaan, een mooi en zonnig land. Daar eten de apen een banaan op de rug van een olifant. Zuid-Afrika, hier ver vandaan, een mooi en zonnig land. Daar eten de apen een banaan op de rug van een olifant. Boom, shakalaka, baboom, balaka, boom, shak. Ja, en dan konden jullie al die dieren goed nadoen, zeg. Heel goed. Oh, hier was nog een flamingo. Oh ja, ik zag het. Jokie? Okay. Ja? Weet je wat leuk is? Nou? We hebben tijd voor nog een liedje. Ja, leuk! Ja. Jokie dokie! Dan zingen we mijn tweede liedje. Ja, of die van mij. Hé, wacht eens. Wat zei je nou? Jokie dokie! Dan zingen we mijn tweede liedje. Jokie dokie! Ja. Dan vinden we toch allebei een heel leuk liedje? Ja, dat klopt. Waarom doen we die dan niet? Oh, goed idee. Ja, dan kan iedereen meeklappen. En als jij dan tot 3 telt... Dan roept iedereen heel hard Jokie dokie. Oh, even oefenen hoor. 1, 2, 3. Jokie dokie. Zo. Oeh, dat was hard, hè? Oh, weet je wat? Laten we het allemaal eens super, super hard proberen. 1, 2, 3. Jokie dokie. Ja, dat gaat helemaal goed komen. Gaan jullie allemaal mee? Wie gaat met ons mee? Samen reizen, wat een goed idee. Kom, we vliegen in de luchtballon. Door de wolken in de zon. Ik zeg 1, 2, 3. En jullie jokie dokie. 1, 2, 3. Jokie dokie. Oké, dan gaan we nog 1 keer met z'n allen op ons alle hart. 1, 2, 3. Jokie dokie. Applausje voor jezelf. Wat gedaan,
zo, wat is het gezellig zo nou, met z'n allen. Weet je, Jokie? Nou? Ik zou nog wel 1000 liedjes met deze mensen willen zingen. Oh, ik nog wel 5000 liedjes. Wow, zo leuk vind ik het. Ja, zullen we dan gewoon nog 15.000 liedjes zingen? Ja. Nou, eigenlijk... Ja? Eigenlijk is het tijd om te vertrekken. Tijd om te vertrekken? Ja. Maar je... Ik vond het net zo gezellig. Ja, ik dus ook. Oh. Maar ja. Maar ik dacht... Ja? Misschien kunnen we stiekem nog één allerlaatste liedje doen. Oh, ja, leuk. Hebben jullie zin in nog één allerlaatste liedje? Ja. Gezellig. Oh, dan doen we de allerbekendste. Ja, goed idee, Jet. Komen jullie dan allemaal staan? Dan doet iedereen natuurlijk mee met dansen. Oh ja, ja, allemaal even in de benen. Ja, dan zeggen wij precies wat je mag doen. Oh, leuk. Kijk jij wel eens naar boven? Oké, eerst allemaal staan en naar boven kijken. Ja, zo hoog als je kan. Ja, want misschien zie je wel een luchtballon. Heel hoog in de lucht. En als je nou op je tenen gaat staan, dan kunnen we nog hoger kijken. Dan zie je jou niet vliegen. En als je ons ziet vliegen, dan zwaai je naar boven. Ja, dan zwaai je wij terug. Hallo allemaal. En voor je zegt de wind met een harde zet. Bedankt allemaal voor het samen reizen. Leuk dat jullie er waren en nog heel veel plezier in de Efteling. Maar voordat we vertrekken gaan we nog één keer met z'n allen. We gaan twee keer zakken en daarna draaien. Jokie en Jet gaan de wereld rond. Op zoek naar avontuur. Heel veel plezier en tot de volgende keer! En misschien nog tot in de carnavalfestival!